Hallo, mijn naam is Niels Prociaat, ik ben beeldend kunstenaar. In mijn werk reageer ik heel impulsief en associatief op datgene dat ik zelf maak en zie. In mijn werk ontstaat het chaos, zou je kunnen zeggen. Om die chaos een beetje richting te geven, werk ik vanuit een thema. En dat thema is de middeleeuwen. Maar ik denk dat ik het meest bekend ben om mijn iconen. Als ik naar Christus-iconen kijk, of Christus eigenlijk in de brede zin van het woord in de kunsten, dan wordt Christus vaak als een westerse man afgebeeld. En dat is natuurlijk wel een beetje apart. Hoe ik mijn chaos inzet om werk te maken, dat maakt voor mij niet zo heel erg veel uit. Dus ik dacht, als ik een Christus-icoon wil gaan tekenen of schilderen, dan kan ik dus net zo goed hem zijn oorspronkelijke uiterlijk teruggeven. Dat is voor mij niet zozeer een politiek statement. Want op het moment dat je een verweer wil brengen, wat heel krachtig kan zijn uiteraard, kun je niet verder komen dan datgene waartegen je vecht. Je bent boos over iets en je wil daartegen vechten. En op zijn best wordt dat geleveld. Je kan datgene waar je boos over bent, kun je neutraliseren. Maar op het moment dat je vertrekpunt is om iets moois te maken, om iets te eren, om iets toe te voegen, dat is namelijk hetgeen wat ik probeer te doen, dan wordt het altijd krachtiger. En ik denk dat je dan iedereen het meest tot dienst bent. Dat zal ik proberen te doen. Thank you.